vrouw is prachtig, in het echt of in die holle. Als je het maar bedenken kinst, we leven stoer al, liekevolle. Welkom in het laan van Efke. Ja, dat past wel bij de meid dit verzels. Als ik nou... Ik weet het. Ze maakt gewoon wat geel bij je. Wat blanker wordt is. Dit wordt weer prachtig. Als is ik het zelfs. Mem, op een borkerij ben je haast altijd kolen, hè, mem? Ja, poepie, meestal wel. Kei, je dat. Mem, is dit een kei? Het is 1 ko en 2 kei. En mem, ben je er ik orenbisten op een borkerij? Ja, leven. Oors is het geen echte borkerij, vind ik. Wat voor bisten binnen dan, mem? Leeuwen, olifanten en tigers en zo? Nee, vanzelfs net leven. Maar wel soms een hinder of 2. En meestal een hoen en een kot, een hen en een geitje. En meestal een hele protte skip. En die skip, die krijg je in een maitijd, krijg je die bensjes. Een hele protte bensjes. Zo, hé. Skippenbaby's. Lampjes. Maar krijg je alle bisten lampjes, mem? Ja, leven alle keer. Nou, skip dan, hè? Skipjes krijg je lampjes. Oh. Maar hoe heet een kolenlampje dan, mem? Dat is een kjelsje. En een hen, die krijgt ditse piekjes. En die komen uit een aai. Uit een aai. Zo, hé. Dat wist ik net. Men, wat spietig dat wij eigenlijk in bandjes hebben, hè? Dat zou wel leuk wezen. Maar poepie, dat is dan mijn bandje. Oh ja. Ja. Maak ik dan nou een snoepje? Wist wat? Wij krijgen een grote lolly. Om te vieren dat het maitijd is. Alsjeblieft. Dank u wel. Wat jij ik nou? Efke, wat zist? Mem, zo dan een guidje. Wat schattig. Hoi, guidje. Komst ik bij mij badje en ik heb een borkerij gebouwd van alle blokken en zo. Guidje, was misschien een hapje van mijn lolly? Maar ik heb binnen wel koekjes. Guidje. Maar lieve, dat geitje kan het hier en dan naar boven komen. Geen door maar naar hem ta. Hè? Ja, dan kan je hem daar mooi te gerren, bratje. Ja, maar mat ik dan heel niet onder dan, hè? Ja, lieve, dat denk ik wel. Maar door ik dat wel? Oh, dat wel vanzelfs. Gewoon een roljebalje, dat gaat het makkelijkst. Roljebalje? Ja, roljebalje. 4, 12... Draaien. Goed zo, Efke, goed zo. Zet hem op. Ja, knap. Gaatje, moest ik wat eten van mij, ha? Hé? En als we naar binnen gaan, dan heb ik daar alle keer blokken, dan kunnen we met boatje. En dan kunnen we
Kunnen we verstoppertje doen, Gaatje? Of, Gaatje? Of was het een slikje van mijn lolly? Hè? En zijn we voor altijd vreun bloeien, Gaatje? Gaatje? Mem? Mem, hij wil net eten, mem. Ze zoen net van lollies houden. Even leven. Geitje is mij hield al geen lolly. Dat is niet goed voor haar. En ze willen echt niet op een schoot. Nee? Nee, ze willen draven en springen in het gas. Oh, wat spietig, mem. Liet hem maar gauw weer vrij. En dan kunnen we naar zijn mem op een borkerij. Ja, die zijn wel ongerest wezen. Gaatje, ik vind het spietig, maar mem had gelijk. Door mas we naar die mem op een borkerij. Ja? Dan ging ik weer naar mem. Het duurt? Nee. Oké. Gaatje. Doeg, Gaatje. Meh. Gaatje. Ik vind het wel jammer. Ja, leven, dat is het, hè. Maar een geitje is volle lokkiger op een borkerij. Maar zijn mem en alle orenbissen, dat binnen zijn vriendjes. Mem, ik zou ik wel eens op een borkerij zijn willen met al die bisten en zo. Mem, wat is je prachtig. Oh ja, wat mooi. Oh, leven, was mij even helpen? Dan kunnen we even op een hekken zitten. Ja, doe maar. Komt met je. Ja, dat is goed. Zit, mem. Ja, leven. Doe maar je. Als die vogels ja. Wat haar ze drok. Dat is altijd zijn de meid dit. Dan moet ze nestjes bouwen, aaien lezen en brieën en zo. Als al die kleuren zien, al dat groen en dat geel. Ik zou de zanggedicht van mij kennen. Mem. Overal in het rond. Mem, zullen we nou even verder zijn, mem? Allee, even met dat. Er is hier nog zo volle te zien. Denk erom, leven. Net op al die jonge blomken stappen. Voorzichtig nou. Ja, mem. Oké, mem. Sa, je hem zelf wel doorstaan. Maar dat mooie waar. Nou, maar gauw terugbroeien en goed je bezig. Efke, net aankomen. Lid steen dat ding, dat is heel gevaarlijk. Je azen stekst die aan die punten. Effie, net waan. Dat is vies, dat is verschrikkelijke vies. Dat is koude poep, keutels, stront bedoel ik. Ajakkie bakkie. Harrebarre. Effie, stront. Mem, kom op nou. Jongen toch. Oh, mem, joh. Een geldje. Ja, leren. Oké, en hier een valtje, mem. Paaltje. En zo daar alle gelietse piekjes. Wat leef. Voorzichtig, Effie. Oh, maar wat is dat nou? Vrouw Skiep, waar is jouw kjeltje? Nee. Nee, jouw famke. De lamke, waar is jouw lamke, vrouw Skiep? Of had je dat net? Jawel, maar die is daar. Maar dat is heel veel voet.
Dat ken ik, ja, dat is heel gevaarlijk. Jo, moet er beter op passen. Maar ik ken er net achterom, want ik zit achter het stekvest. En ik ben zo ongerecht. Oh, maar dit kan zo net. Vrouw Skiep, dit komt wel goed. We zullen haar veel opzieken, ja? Pst, Wies, dat rest nooit. Oh, nee? Let dat maar aan mij, hoor. Even voorzichtig. Even, hè? Herre jammer. Efke! Oh, Efke! Nee! Lamke! Lamke! Mem, ik heb hem. Nou, Leeuwen, het is geweldig. Mem is aldermachtig gelukkig, mij dij. Maar ik zou zeggen, breng hem nog maar gauw naar zijn mem. Zo. Nou, vrouw Skiep. Daar is er weer. Hé, Lamke. De mag nou net weer voortrennen, hè? Mooi bij die memloer. Zo, dat is echt weer klaar. Zullen we dan nou maar weer op huis gaan? Ja, mem. Al die drokte, al die bissen. En het jouwt zijn binden. Vies ik net? Ja, mem. Kom maar, we gaan. Wat een avontuur, net. Ja, mem. Mem. Ja, nee. Mem stjongt. Ja, maar doe ik. Zo. Nee. Ik zal even wat poetsen. Ja, snak het in. Net met verder verkeerd te griemen. maar- Nee, we hebben het nog genoeg griemerij. Mem stjongt echt. Even net waar. Mem. Visto dit echt een leuke video? Op het Chiltje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.